Miscommunicatie en een tekort aan vertrouwen is de oorzaak van de bestuurscrisis binnen de scootsorganisatie IFKS. Nevens voorzitter Willem Hoornstra hier de zaak net uit de hand doen als de verschillende partijen beter mogen praten hier. Kandidaat-voorzitter Ab Borg waart juist op de ledengeerkomsten terug de leden afstemt. Daarna stelden alle bestuursleden haar functie beschikbaar. Nevens de leden wie het net meer mogelijk om maar een serieuze kandidaat te komen en maakt het bestuur hem schuldig aan manipulatie. Dat spreekt Hoornstra in. Het enige wat ze dienen is van, wij willen graag een profiel schetsen van waar de voorzitter aan moet voldoen. En dan denk ik van, ja, kom dan maar een kandidaat. En als dat een hele goede kandidaat wees weer, dan hier we zijn van, nou kom maar op. Maar nou, hier natuurlijk heel duidelijk zoiets van, ja wacht je even, wij hebben als bestuur wel een verantwoordelijkheid om die continuïteit die de laatste jaren krijgt inzet op alle terreinen, om die continuïteit vast te houden. De discussie rond Zuiderhaan dat IFKS-titelwinnaar Sikke Heerschop royeerd waard. Er is heel duidelijk een discussie geweest van kinderen gestemd worden met volmachten. Daar ben uw statuten heel duidelijk over, dat kan het. Wat gebeurde er? Op een gegeven moment had er op de presentielijst al die volmachten uitschreeuwen en zijn eigen handtekening erachter zetten. Dat kan natuurlijk helemaal net. Ja, ik wil net het woord zeggen van valsheid in geschriften, maar dit koer dus van geen kant. Scootjeskipper Sikke Heerschop liet weten dat hij het tegenspietig vindt dat hij juist royeerd is als lid. Verder wil er voor eerst geen commentaar aan. Op een extra geerkomst op 24 april komt de bestuurscrisis op januari en kan eventueel een nieuw bestuur gehezen worden. Nevens een soort IFKS-skippers hoeft het Safir net te komen. We krijgen de goede kant op nationaal. We hebben financieel allemaal goed opereerd. We hebben een week een leuke bijeenkomst aan bij Douwen en het wie beer gezellig en wie Hoornstra en Aborg ik bij. Ik wist er gelukkig niks van. Ik ben op die jongen bijpraten, maar ja, al een beetje onhandig en handje gedrag. Komt het nog goed? Het komt altijd goed. Komt altijd goed. Dus je komt hier wel weer uit. Die mensen met mij zitten, met me even excuses. Mooi, ik denk dat het wel op zijn plek is. Komt altijd goed.